één vraag over antwoorden. Maar waar praat je Friesk? Geweldig. Maar waar praat je Friesk? Maar mijn familie. Mijn namen. Maar met Beppe. Ja, maar met Beppe praat ik altijd Fries. Nee, ik praat geen Fries. Nee, we zijn bezoeker. Nou, mijn ouders van mijn vrienden, collega's, ex-collega's. Met waar ik Fries praat, met niemand. Oh nee? Nee, helemaal met niemand. Hoe praat je Fries? Nee. Ik spreek 2 talen, dat is meer dan genoeg voor mij. 3 eigenlijk. Armeens en Nederlands. Armeens? Ja, ik ben van Armeense afkomst. Ik praat niet Fries. Hij wel. Mijn vader is Fries. En mijn beppe en mijn paken. En ik praat niet zelf Fries tegen mijn vader. Maar mijn vader wel tegen mij. Omdat ik niemand heb om mee Fries te praten. Dat is heel sneu dit. Ik wil wel Fries praten, maar anderen willen dat niet met mij. Die vinden dat ik Russisch praat. Je kan hem het trossen met mijn katjes kana. Zo. Ja. Ik praat altijd Fries. Met niemand eigenlijk. Nee, ik kan niet zo goed Fries. Ik vind niet zo'n mooie taal. Oh nee? Nee. Niks voor mij. Ja, mensen worden nog een beetje leuk, denk ik nou. De comments worden nu niet meer goed. Nee, dan maar. Ja, helaas. Nou, ik kom uit de Stellingwaard en zo gauw ik daar ben, dan praat ik Stellingwaard. Maar waar praat je Friesk? Met niemand. Net. Ik ben Nederlands. Zij ken je Fries. Oh, doe wel. Ik wel. Als Friesen doorhebben dat ik Nederlands ben, dan gaan ze over in Nederlands. Wat vies je ervan? Het maakt mij niet zoveel uit. Wat heb je gezegd eigenlijk? Ik zei, ik kan wel Armeens tegen je praten, maar je gaat het toch niet verstaan. Ja, dat klopt inderdaad wel, ja. Ik praat Fries. Praat je ook Fries? Weet je, Wat kun je toch in het Fries zeggen dan? moekje, Wat zei het? moekje, Moekje? moekje. Wat is het dan? Moeder. En maar waar praat je Fries? Dat wil ik wel eens even weten. Leed hieronder in de comments achter. Dan toen kom heeg, abonneren en dan zoek je de volgende video weer. Doei. Geweldig.